Goeie. Goedemiddag. We hebben hier een jomo dwaande. Ik versta u niet. Sorry, ik spreek geen Fries. Wat was je aan het doen? Ik ben mijn beestjes aan het verzorgen. Een beetje hooi geven, een beetje water. En ja, die moet ook verzorgd worden, hè? Mogen we even meekijken? Uiteraard, uiteraard. Kom mee. Want wat heeft u allemaal voor dieren? Wat heb ik voor dieren? Nou, u ziet, daar zo hebben we wel Guusje, de gans. En ik heb 2 alpaca's lopen. Ik heb wat kippetjes lopen. Ik heb honden, ik heb katten. Een geitje, 2 schaapjes, ponies. En dan heb ik ook nog loopeentjes, maar die heb ik nu loslopen. En als ik ze roep, dan komen ze altijd wel. Tenminste, 9 van de 10 keer. En hé Guus. En dat is het zo'n beetje. Dus u bent een echte dierenvriend? Ja, absoluut. Ja, hé, kom je even kijken. En is dat ook de reden dat u hier woont? Want er is ruimte. Ja, er is ruimte. Ja, nou, de reden is natuurlijk omdat het, nou ja, ik zou zeggen, je ziet het waarom we hier wonen. Prachtig gewoon. Lekker uitgestrekt. Ik kom zelf uit Amsterdam. Dat is dus een hele verandering. Maar ik zei, nou, ik wil in Friesland, prima, maar ik moet wel beestjes hebben. Maar dat vind ik toch wel belangrijk. Maar dat is wel een hele overstap van Amsterdam naar Friesland. Ja, ik woonde eigenlijk in de Jordaan zo'n beetje. Werkte, woonde in de Jordaan. En dat is een wereld van verschil hier natuurlijk. Het is ja, het ene uiterste in het andere. Maar het bevalt prima zo. Ja. En wat deed u in de Jordaan? Ik werkte in een slagerij. Ja, totaal wat anders. Het is wel heel erg om te zeggen. Maar ik werkte in de slagerij. Bij Lauwman, slagerij Lauwman. Heel erg bekend ook. Ja, daar heb ik 26 jaar gewerkt. En toen de overstap naar Friesland gemaakt, ja. Want was u er klaar mee? Nou ja, klaar niet. Het kwam zo op pad. Ja, we waren hier, ik was toen even later, ging ik vanaf de slagerij, ging met mijn man mee, die werkt in de kabels. En voor Liander of voor de Enexis. En toen deed ik dat werk ook. En toen zijn we hier beland in Friesland. En toen dachten we van ja, het is toch wel heel mooi en uitgestrekt hier. En toen dachten we van nou ja goed, als we het doen, dan moeten we het nu doen. Ik heb ook een dochter van 11. En die was toen een stuk jonger. En die kan hier dan nog gewoon inburgeren en doen. En zo doen we eigenlijk. Ja. Ik had hier in de middle of nowhere geen Jordanees verwacht. Nee, dat zeggen er wel meer. En dan doe ik mijn mond over. Nou ja, ze horen gelijk natuurlijk waar ik vandaan kom. Maar dat zeggen ze allemaal. Ja. En bent u nog aan het werk of is het verzorgen van de dieren al een fulltime baan? Nou ja, het is geen fulltime baan. Want ik doe gewoon ook, ga lekker boodschapjes in Gorredijk doen. En soms ga ik met mijn man mee aan het werk. Maar goed, ja. Door omstandigheden kan ik niet fulltime meer werken, laat ik het zo zeggen. Ik heb 5 jaar geleden waren wij weg. En waren wij naar Duitsland een paar dagjes. En toen heb ik een hele zware hersenbloeding gehad. En toen ben ik 9 uur geopereerd. En nou ja, wonder boven wonder ben ik er zo eigenlijk uitgekomen. En daarom is het een klein beetje moeilijk om gewoon weer fulltime aan het werk te gaan. Ik heb heel veel last van prikkels. Dus zodoende. Dat is eigenlijk de reden. Ja, dan zit u hier wel op een goede plek. Ja. Dan is Amsterdam toch wel even iets te geprikkeld. Nee, dan heb ik hier gewoon verder wel mijn rust. Ja, dus dat is het eigenlijk een beetje. Nou, toch bedankt dat wij u even mochten storen. Graag gedaan. Geen enkel probleem.